Simem wie sportief en dat had Sjoerd dus net van een vreemd. Hij draaft geregeld marathons. Dus is er intussen voor het eerst on het schilderjenslijn. En daar is er aardig tevreden over. En hier moet je kijken, als je het van dichtbij ziet. Een aardappelzetmeel. Dat geeft een vet mooi effect. Ja. Beetje ruw. Ja. Vond ik wel leuk. Zelfportret, hè, van mij. Chef. Nou, en ik heb... Ja, je moet 2 werkstukken. Dus ik heb deze ook geschilderd van de week. Ook een zelfportret, maar heel anders. Het is mystiek-achtig. Je moet het eerst even wat langer zien. Toen heb ik deze gemaakt. Maar die had ik toen al, hè, na dag 1. Vorige weekend, ja. Nou, die komt dan hier. Oké. Tenminste. En dan ben ik dit. En dit is mijn blik op de wereld. Want dat willen ze graag, hè? En dan ga ik Maar dan maakt Miranda een opmerking die hem in één keer uit het leed slacht. Ken ik denken, dit doe ik op de middelbare school. Oh, en bedankt. Dit zijn mijn gedachten, hè? Zo moet je het zien. Of zo. Snap je? Sjoerd schrikt van de kritiek en bekent in dat er flink twijfelt om zijn eigen kwaliteiten. Voor het eerst is hij bepaald net meer wis van zijn eigen zaak. Ja, of het sterk genoeg is voor de finale, dat weet ik niet. Maar ja, daarom wilde ik nog met een hele mooie presentatie komen, maar... Maar horen we de komst nog wel maar iets. Nou, ik hoop dat er wat binnen schiet. Oei. Is je nou voor het eerst wat twijfel bij mij? Nee. Ik twijfel niet, hoor. Boetenbeeld zet Sjoerd even koffie. En komt dan Samar maar een bekentenis. Ik zit te twijfelen of ik nog wel verder wil. Ja, dat heb ik wel eens vaker gehad in een wedstrijd. Ik loop tegen van alles aan, natuurlijk. Natuurlijk, maar dat jet bij het hele proces, toch? Ja, maar daarom zei ik dat even. Zo van... dat ik dat misschien nu even heb, maar dat kan morgen zomaar weer omslaan. Maar er is ook niks mis mee, dat je twijfel hebt.